Als ik win 1 miljoen euro. Als win ik 1 miljoen euro. Nee? Als ik 1 miljoen euro win. Hoi allemaal, welkom bij de eerste video van 2020. En allereerst wil ik jullie een heel goed, gelukkig, gezond, fantastisch nieuwjaar wensen. Dus een kus allemaal. En dat jullie maar veel Nederlands mogen leren dit jaar. We gaan beginnen met een moeilijk onderwerp. Dat is namelijk de bijzin in het Nederlands. Misschien denk je, deze video duurt een beetje lang, maar ik kan je verzekeren dat het waard is om de hele video te kijken als je wilt leren over de structuur van de bijzin in het Nederlands. In het Engels noemen we bijzinnen subordinate clauses. Dit betekent dat een bijzin hoort of onderdeel is van een hoofdzin. Dus een bijzin kan nooit alleen gebruikt worden. Ik heb al vorig jaar een video gemaakt over hoofdzinnen, de structuur van hoofdzinnen. Dus die kun je ook kijken als je die nog niet hebt gezien. En hier verschijnt een pop-up met de link. Er zijn verschillende soorten bijzinnen. En in deze video spreek ik alleen over bijzinnen die worden geïntroduceerd door een conjunctiewoord. En ik ga alleen in deze video 3 conjunctiewoorden als voorbeeld geven, omdat het gaat over de structuur van bijzinnen en nog niet over de betekenis van conjunctiewoorden. Want er zijn heel veel conjunctiewoorden en ook die zal ik in latere video's bespreken. De conjunctiewoorden die ik als voorbeeld geef in deze video zijn omdat, als en toen. Ik heb vorige maand een oproep gedaan hier op YouTube in een post en ook op Facebook. En ik heb jullie gevraagd of jullie een vraag voor mij hebben of hadden die ik kon beantwoorden met omdat, als of toen. Ik heb 6 van jullie vragen uitgekozen en jullie kunnen straks dus later in de video zien wat de antwoorden zijn op de vragen die jullie aan mij hebben gesteld. Maar nu eerst kort over de structuur. Zoals ik al zei, is een bijzin afhankelijk van een hoofdzin. Een hoofdzin is een zin die zo helemaal alleen kan bestaan. Een bijzin hoort bij een hoofdzin. Oké, misschien weet je nog wat de regels zijn voor de hoofdzin. Namelijk dat altijd het werkwoord op de tweede plek komt en dat altijd naast het werkwoord het subject staat. Op de eerste plek of op de derde plek van de zin. Maar ze zijn altijd samen het werkwoord en het subject. Misschien weet je ook nog dat soms op de eerste plek van de zin een tijd staat of een plaats staat of een adverbium staat. En dan heb je inversie. Dus het werkwoord staat nog steeds op de tweede plek en het subject staat dan altijd op de derde. Oké, en het laatste wat heel belangrijk was voor een hoofdzin is dat alle andere werkwoorden allemaal aan het eind van de zin komen. Nu is de belangrijkste regel van de bijzin precies het tegenovergestelde van de belangrijkste regel van de hoofdzin, namelijk dat het hoofdwerkwoord nu juist naar het eind van de zin gaat. Ja, dus eigenlijk is dit de belangrijkste regel voor de bijzin.
En dan denk je, oh, dat klinkt makkelijk. Dat is het. Dus als er meer dan één werkwoord in de zin staat, dan staat het hoofdwerkwoord naast het andere werkwoord of de andere werkwoorden. Zoals ik al zei, bespreek ik in deze video bijzinnen die worden ingeleid met een conjunctiewoord. Voor bijzinnen zijn er heel veel conjunctiewoorden. Voor hoofdzinnen zijn er veel minder. De meest gebruikte conjunctiewoorden voor hoofdzinnen zijn en, maar, dus, of en want. En bijna alle andere zijn conjunctiewoorden voor bijzinnen. Het conjunctiewoord want en het conjunctiewoord omdat kun je allebei vertalen met because. Om te laten zien wat het verschil is tussen de structuur van een hoofdzin, ingeleid met want, en de structuur van een bijzin, ingeleid met omdat, zal ik beginnen met het eerste antwoord op een van jullie vragen. En dat is een vraag die door een van mijn patrons is gesteld, door David Howard. Zeg ik het goed? David, zeg ik het goed? En zijn vraag was, ben jij ooit naar Amerika gegaan? En zo ja, waarom? Mijn antwoord is, als ik met want een antwoord geef, ja, ik ben naar Amerika gegaan, want ik moest een paper presenteren. Want verbindt hier twee hoofdzinnen. Het is een soort lijm. Hoofdzin, hoofdzin, de lijm ertussen. Nu ga ik deze vraag beantwoorden met omdat. Ja, ik ben naar Amerika gegaan omdat ik een paper moest presenteren. Dus je ziet hier het hoofdwerkwoord moest staat aan het eind van de zin samen met presenteren. Laten we de volgende vraag doen, waarbij ik ook een antwoord geef met omdat. Dat is een vraag van een andere patron, namelijk van Dan Grabila. En zijn vraag is, waarom hou jij van Spaans? En dan kan ik antwoorden met, ik hou van Spaans omdat ik de taal mooi vind klinken. Omdat ik de taal mooi vind klinken. Dus werkwoorden, hoofdwerkwoord, infinitief aan het eind. Dan de laatste waarom vraag. Dat is een vraag van een poll die ik heb gemaakt op YouTube en Facebook. En studenten vonden het interessant om te weten waarom ik docent ben geworden. Ik ben docent geworden omdat ik graag nieuwe dingen aan mijn studenten leer. Ja, in het Nederlands, als je wilt zeggen, I'm teaching new things to students, dan gebruiken wij leren. En leren betekent ook to learn. Dus to learn en to teach. Allebei. De volgende vraag, dat is een vraag waar ik een antwoord geef met als. En als heeft twee betekenissen in het Nederlands. When en if. Laten we beginnen met when. Wat doe je als je vrij bent? Als ik vrij ben, kijk ik vaak series op Netflix. Als ik vrij ben, kijk ik vaak series op Netflix. Hey, valt jullie iets op? Nu staat de bijzin op plek 1, als ik vrij ben. En daarna staat het werkwoord van de hoofdzin na de bijzin. Als ik vrij ben, kijk ik vaak series, geloof ik. Kijk ik vaak series op Netflix. Ja. Kun je je herinneren, wat ik ook in de inleiding zei,
dat bij hoofdzinnen het hoofdwerkwoord op de tweede plek staat. En op nummer 1 van de hoofdzin kon dus, zoals ik zei, een tijd staan, een plaats staan, een adverbium staan. En blijkbaar kan er zelfs een hele bijzin op plek 1 staan van de hele zin. Dus eigenlijk kun je bijzin plus hoofdzin samen als één grote hoofdzin zien. Oké, terug naar als. Het antwoord dat ik gaf, dat antwoord met als betekent when. When I am free. De volgende vraag met als, dat is ook eentje van YouTube en Facebook. Wat doe je als je 1 miljoen wint? En dit is een hypothetische vraag. So, what would you do if you would win 1 million euros? Ja, ik zei niet euro, maar 1 miljoen euro. Niet roepie of zo. Als ik 1 miljoen euro win, maak ik alleen nog video's. Maak ik alleen nog video's. Ik hoop dat ik snel 1 miljoen euro win. En de laatste vraag. Daarbij ga ik een antwoord geven met toen. En toen betekent ook when, maar in de verleden tijd. Die vraag is ook van een patron van mij, van Maria Josipovic. Ik hoop dat ik het goed uitspreek, Maria. En zij vroeg mij, wanneer ben je achter jouw passie gekomen? Of wanneer wist je wat jouw passie was? Ik wist wat mijn passie was toen ik in Leiden studeerde. Dus imperfectum, verleden tijd. Dit waren alle voorbeelden. Dit was heel veel informatie. En er zullen nog meer video's komen over bijzinnen, conjunctiewoorden. En ik zal later ook een mini-cursus maken, zodat jullie later ook de mogelijkheid hebben om te gaan oefenen met deze theorie. Dus ik ga hier een cursus voor maken. Als jullie ook nog een vraag voor mij hebben, waarbij ik een antwoord kan geven met omdat, als of toen, stel de vraag hier in de comments. Mijn vraag voor jullie is, waarom leren jullie Nederlands? En, oké, ik hoop 1 miljoen te gaan winnen, zodat ik al mijn tijd kan investeren in video's maken voor jullie. Maar nu heb ik nog geen miljoen, helaas. En wil ik nog steeds al mijn tijd investeren in de video's en de lessen online. En een e-book dat ik maak en alles. Dus als jij mijn video's heel leuk vindt en veel leert, heb ik een klein vraagje aan jou. Zou jij misschien een kleine bijdrage willen leveren, zodat ik dus meer mogelijkheid heb om nog meer tijd te kunnen investeren? En dat kan al vanaf $1 per maand via Patreon. Dat zou mijn nieuwe jaar nog mooier maken alvast. Ik hoop dat jullie dus veel hebben geleerd. Verder, als je meer wilt leren en je bent nog niet geabonneerd, doe dat dan nu. Want er komen nog veel meer video's aan. En ik hoop jullie gauw weer te zien. Een heel fijne dag. Doei!